Sietze, Lize en Mika zitten alle drie al heel lang op schaatsen. En mogen nu ze 11 zijn, dit jaar voor het eerst meedoen aan de Viking Race. Een momentje. Hier komen 16 landen uit Europa. En die komen dan hier allemaal wedstrijden rijden met elkaar. Er zijn amper internationale evenementen voor kinderen. En dan is dit heel leuk om zeg maar te zien waar je staat in de wereldranglijst. Ja, maar ook wel spannend. Juist omdat er weinig van dit soort internationale wedstrijden zijn. En ook niet zomaar iedereen mag meedoen. Alleen de beste schaatsers van de landen plaatsen zich. En als je dan hard getraind hebt en hier eenmaal staat, wil je natuurlijk ook laten zien wat je kan. Het is belangrijk dat je goed aan je houding werkt, want dan kan je ook sneller, zeg maar. Ja, rustig blijven en goed op de techniek letten. En natuurlijk gewoon zo snel mogelijk schaatsen. Op dezelfde baan dus, waar ook de Olympische sterren van nu ooit hun eerste internationale race schaatsten. Sven Kramer die heeft hier bijvoorbeeld ook geschaatst en Thomas Krol en dat soort mensen hebben hier ook allemaal geschaatst. Dus dat is dan heel leuk dat je zeg maar een beetje in hun voetsporen kan treden. Nou, het geeft wel een beetje het gevoel dat het wel echt een belangrijke wedstrijd is. En ja, het is wel grappig dat ze hun hier ook aan mee hebben gedaan. Net als ongeveer alle kinderen hier dromen Sietze, Lize en Mika ervan ooit net als hen te zijn. En ook op dat ene grote podium te staan. Olympische Spelen, want dat is wel mijn droom. Omdat het heel leuk lijkt om er daaraan mee te doen en dan eventueel ook nog medailles te winnen. En Mika is daar een klein stapje dichterbij. Hij werd vandaag derde, brons dus. Gefeliciteerd.